La storia di refineria di Umbanda está muito bonita, economicamente todo o desenvolvimento com ela 13, mas outra banda está uma história que nós temos corda para realizar que nós está viva em um mundo livre, agora que hoje em dia door o qual que passa aqui na ataque de torpedo nan riba tankers nan tata algo que há hobby impacto, onde torpedo nan chega na beach que no arriba no adal unie tankers nang anto ela llega na beach nang atrese un tiki mas pa nord anto ora nang kia desmantela torpedo ela rementa i 4 in de homer jong a per nang vida e ora anto tambe ja, esa que tá algo que tem impacto op de vida die gente e esa que nós estamos te commemoreren. Dit is een project in samenwerking met Monumentenfonds. Ik heb al in het verleden eigenlijk een lichtjesroute voorgesteld voor heel Aruba en ook Oranjestad. En dit is eigenlijk maar een stukje uitwerking daarvan. Dat hebben we met de Hogeschool Rotterdam gedaan. En er kwamen allerlei ideeën uit, dat heb ik ook begeleid. En een aantal ideeën hebben we uitgekozen. Dit zijn er 2 van en daar heb ik een invulling aan gegeven. Dus dit gebouw en ook bij Divi Resorts. Dat heeft met de torpedo te maken. En nou ja, dit kunstwerk gaat dus echt over de raffinaderij en het hoofdkantoor. En de mensen die daar gewerkt hebben. En zoals je net kon horen, hoor je de geluiden van de raffinaderij. En aan de voorkant kun je echt zien de mensen die destijds hier binnen werkten. En omdat het een permanente opstelling is, het is dus niet even een discootje met wat lichten, komen er heel veel dingen bij kijken. Dus je moet zorgen dat de apparatuur goed beschermd is, maar je wil natuurlijk niet een lelijke doos. Dus dan denk je, hé, hoe kan ik dat nou doen dat het ook met die raffinaderij iets te maken heeft. Dus daarom ben ik met de oude oliepijplijnen gaan werken, die dan een zuil zijn als object, waardoor iedereen ook snapt, hé, er is iets hier met olieraffinaderij. Nou, en dus dan tevens de huls om die lichtprojectie in te beschermen. Dus dan heb je echt een win-win situatie. Ta storia nan ku nos conhece di hobby tempo ta lugar nan camina nossa hunga beso patrasa nan di cura ta bata Eagle Tennis Club camina nos ta bai e tu recastan ku te ainda bo por haya nan de se casan di palo compound camina ku e trabajadora di Eagle ta biba ku a queda intacto de dia jawe. Pues me servisa bonita história, hobby no conhece ku Aruba ta tem de 2 refinerias. Kuta pensei, por exemplo, nós temos Eagle Beach como nome e parte que não kuta chama Eagle, pero também edifício nos traz com a de recursos humanos, pero kuta bata na seu tempo e caminha kuta toma e decisão e head office, de lo qual kuta e refineria. Junto que saki, lo bini mais ponto, ku lo haya iluminação, pasina corda nos parte di lo qual cuta è storia rico aqui, di lo qual è refineria e mais claro sul rol qual è la hunga den Segunda Guerra Mundial, na onda ku hopi tampoco no sa, ku Aruba nel momento ta tinha refineria nan di mais grande na mundo ku ta ayuda e aliado nan. Pues para mim seguro uma satisfação para uma história que hopi não conhece e agora que não via de iluminação, história, também guardo contar para a nossa geração, pero seguro é não também por ser história bonita aqui do nosso país.